De bakermat van de westerse beschaving. Wow! Mijn gasten zijn al dood sinds de 8e eeuw voor Christus. Maar gelukkig maken ze speciaal voor ons een uitzondering. Let's hear it voor Romulus en zijn broer Remus! Ja. Wow. Wow. Ontzettend leuk! Hey, hallo. Dat jullie er zijn! Ga lekker zitten! Oh jongens, hebben jullie niet koud in die tuniekjes? Oh nee hoor, nee, dat gaat best. Kijk ze nou toch, die broers, zijn ze niet om op te vreten. Hallo mensen, hallo. Jongens, jullie zijn geboren in de... 8e eeuw voor Christus. Ja, dat is lang geleden. Ja, dat is lang. En luister eens, jullie hebben een hele gekke jeugd gehad, hè? Ja, yep. Onze moeder was een Vestaalse maagd. Ze had gezworen om nooit met een man te... Nou ja, je weet wel. Ja. Maar waarom zou je zoiets nou zweren? Ja, dat moest van onze oma Milius. Ja. Hele nare man. Je moeder een maagd, kan het nog gekker? En wie was dan jullie papa? Dat was Mars. De god van de oorlog, zeg maar. Wacht even, jullie vader was een god en jullie moeder een maagd? Wow, dat wil ik zien! Applaus! Ja. Ja. Ja, hier. Mars, de god van de oorlog, ben jij het? Ja, Rhea, en ik moet je iets bekennen. Ik... Zeg het, Mars, zeg het. Oh, Rhea, ik hou van je. Oh, Mars, ook ik koester gevoelens van tedere aard voor jou. Maar het kan niet, het kan niet, het kan niet. Oh, waarom niet, Rhea? Waarom niet? Zeg het, zeg het. Omdat we zo anders zijn. Hoezo zijn wij anders? Mars, jij bent de god van de oorlog. En ik ben maar een gewone sterveling. Maar Rhea, voor mij ben jij een godin. Oh, laat me je omhelzen, Rhea. Laten we wijn drinken uit elkaars naam. Oh, stop. Ik heb een eed gezworen nooit met een man te slapen. Nee. Waarom? Mijn vrede, oom Amulius, heeft mij gedwongen. Hij heeft mijn vader van de troon gestoten en mijn broer vermoord, Mars. Maar dat is verschrikkelijk. Oh, laat me je troosten, Rhea. Op mijn manier. Oh, hij heeft mij gedwongen Vestaalse maagd te worden, zodat ik nooit kinderen zal krijgen, zodat die zich nooit op hem zullen wreken. Maria, ik wil een gezin. Met jou. Het kan niet, Mars. Oké, dan geen gezin dan. Gewoon een spetterende middag vol verrukkingen en hoge kreetjes. Kom, Maria, niemand die het merken zal. Kom. Oh, maar als ik zondig, dan zullen ze me inmetselen. Of levend begraven, één van de twee. Oh, breek daar je mooie hoofdje maar niet over. Oh, kom niet te dichtbij, ik krijg geen adem. Arg. Maria, oh, hier, laten we wijn drinken. Op ons. Oh, drink. Hier, geweldige vrouw. Oh, ik geef je alles wat je begeert. Oh, Mars, je kan beter gaan voordat we domme dingen doen. Zwijg, mooie vrouw. Ik zie hier in jou dat jij het ook wil. Oh, kom mee, Rhea. Oh, Mars, nee. Oh, je mond zegt nee, maar je lichaam schreeuwt. Nee. Ja. Nee, Mars, nee. Je kan toch geen nee zeggen tegen een god? Oh, nee. Nee. Oh, Mars. Wat doet hij nou? Ze zegt toch heel duidelijk nee, nee, nee? Ja, maar dan moet je eens je tijd zien, Olivia. Toen betekende nee, nee, nee nog gewoon ja, ja, ja. Oh ja? Ja! Nou ja. Oh, maar Mars heeft jullie moeder gewoon gedwongen. Nou ja, gedwongen. Zij zei nee, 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 nee. Maar hij zei ja, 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 ja. Zo ging dat, Doreen. Dat was doodnormaal. Wat een afschuwelijke vrouwonvriendelijke tijd. Bah! Het werd nog erger. Want onze oom, koning Amulius, nou, die was kwaad. Op Rhea? Maar die kon er toch helemaal niks aan doen? Ja, maar ze kreeg wel de schuld, Doreen. Zo ging dat. Dat was normaal. Nou, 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 wat ben ik blij dat ik nu leef. Al valt er natuurlijk nog van alles te verbeteren. Applaus voor Rhea. Zwanger. Wel, nee, waarom denkt u dat? Iedereen weet het. Je kan het zien. Je bent gewoon zwanger. Ik kan er niks aan doen. Snel. Van de god Mars. Normale mensen zijn niet goed genoeg voor jou, zeker, hè? Niet waar. Mars, hij heeft me gedwongen. Bespaar me je smoesjes, gevallen vrouw. Oh, vergeef me, oma Milius, vergeef me. Nee. Ik zal nooit een merman aankijken. Nee. Ik sta bekend als een vrede, wraakzuchtige koning. Die zijn niet zo goed in vergeven. Daar was ik al bang voor. Jij hebt een eed gezworen. Jij zou maagd blijven. Daar heeft u me toe gedwongen. Iedereen dwingt me maar. Mars en u ook. Omdat u bang bent dat mijn kinderen u van de troon stoten. Zeg dat niet. Zeg dat niet. Ik had een visioen.
Een angstdroom. En in die droom was het inderdaad jouw tweeling die mij doodde. Als wraak. Omdat ik jouw vader heb vermoord. Dus daarom moet ik kinderloos blijven. Precies. En dan weet jij ook welke straf jij verdient. Een waarschuwing? Een taakstraf? Moet ik een parkje aanharken? Ik doe alles. Nee. Wij laten jou inmetselen. Of levend begraven. Oh nee. Moet ik kiezen? Nee, maak je geen zorgen. Ik zal wel voor jou kiezen. Ik denk toch inmetselen. Of misschien toch levend begraven. Moeilijk, moeilijk. Oh, als ik misschien ook wat mag zeggen. Vrede, oma Milius. Metsel me in. Begraaf me levend. Maar spaar mijn kind. Rhea Sylvia, jouw kind of tweeling of wat het ook worden mag, zal niet worden ingemetseld en niet levend worden begraven. Dank u, oma Milius, dank u. Wij zullen die babytjes verzuipen in de rivier de Tiber. Nee. Ja. Nee. Ja. Het is ongelooflijk. Ja, als het waar is, hè? Wat bedoel je? Het is toch echt waar? Nou, sommige mensen zeggen dat wij nooit hebben bestaan. Pardon, wat krijgen we nou? Ja, je moet ons zien als een sprookje. Zoals Hans en Grietje, Sinterpiet. Wacht even, even time-out. Hebben jullie nou bestaan of niet? Hij niet. Nou, jullie worden bedankt. Wat gebeurde er toen? Toen werden we dus geboren. Maar Amulius wilde van ons af. Zogenaamd dan. Nou, applaus voor deze neppers. Wacht. Nou, daar zijn we dan. Bij de rivier. Ja, wat een rotklus zeg. Mogen wij het weer opknappen? Gooi even die baby's in de rivier. Ja, doe het even lekker zelf. Verschrikkelijk. Heb ik weer 10 jaar een schuldgevoel? Nou, ik ook. Ik kan nooit meer slapen. Oh, die arme lieve baby's, die hebben toch helemaal niks misdaan? Nee, maar dat moet. Anders gooien ze ons in die rivier. Ja, dat moet je ook niet willen met z'n allen. Oké. Okay. Ja, neem de ene baby. Ik die andere. Oh, kom maar, jongen. Okay. Kom maar, Oros. Ja, nee. Nou, daar gaan we. 1, 2. Hey, stop. Nee, stop. Ik kan dit niet. Ik ook niet. Je gooit er geen baby in de rivier. Nee, dat is zo gemeen. Maar ja, wat doen we dan met ze? Ik weet het. We leggen ze te vondeling. Briljant. Maar hoe dan? Straks komen ze erachter en dan hangen we. Luister. We leggen de babytjes in dit rieten mandje. En we zetten hem in de rivier. En het water staat hoog, dus ze stromen ze gewoon hun vrijheid tegemoet. Nou, lieve ouders die voor ze gaan zorgen of een wolf in desnoods. Zou je denken? Zeker weten. En dan worden het hele stoere jongens, hè? Ja. Maar ja, wat zeggen we thuis? Thuis zeggen we gewoon dat we ze in de rivier hebben gezet. Dat klopt ook nog, toch? Kom, dan gaan we. Oké. Dag, moppies. Dag, lieve jongens. Zeg, schat, eens rustig gaan. Veel geluk, hè? Ja. Oh, zielig, niet mijn kleine babytjes. Ik heb een janken. Ik ook. En toen werden we dus door een wolfin gered. Ja, ja, een wolfin. Niet door een ruimteschip of door de smurfen. En die wolfin, die leerde ons alles. Wat dan? Ja, ruiken, blaffen, hollen. Ja, gewoon alles wat wolven doen. Doe maar! Ja, en toen hebben we de stad Rome gesticht. Rome? Ja, ja. Gaan we naar kijken. Applaus. Hier. Hier gaan we de stad stichten. Nee, hier. Waar ik sta. Hier. Dit wordt de stad. Nee, hier. Hier. Nee, hier. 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 Weet je, Romulus? Hè? Gewoon allebei. Hier. En daar. En daar. En daar. Maar ook daar. En daar. En daar. Wie weet wordt het wel een wereldstad. Een miljoenenstad. Ja. Met een metro. En een vliegveld. En een voetbalstadion. Ja, een arena. Ja, en heel veel toeristen. Ja, ja. Maar hoe noemen we die stad, hè? Nou, ik weet wel een leuke naam. O, ja? Ja. Wat dacht jij van Rome? Rome. Rome.
Maar dat is genoemd naar jou, Romulus, naar jou. Is het weer niet goed? Nee. Ik dacht aan Remen. Naar mij, Remus. Remen, dat klinkt toch niet? Alle wegen leiden naar Remen, het Remijnse Rijk, het televisieprogramma Welkom bij de Remijnen. Het klinkt niet. Vind van wel. Ik vind van niet. En ik word koning, dus ik vind dat de stad naar mij moet heten. Maar wat een onzin. Waarom? Ik heb vanmorgen een teken gehad. Een teken, ja hoor. Ja, een teken dat ik koning moet worden. Ik zag vanmorgen namelijk 6 gieren vliegen. Het kan maar 1 ding betekenen, dat ik koning word. Oh ja, joh? Nou, ik had ook een teken vanmorgen. Ik zag namelijk 12 gieren. Ja, 2 keer 6 gieren. Dat betekent volgens de zieners dat ik koning word. Nee, ik. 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 Rome. Rome. Ik. Rome. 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 Remus. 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 Gaat het? Remus. Het mag Remen heten. Help! Heb ze hem gewoon doodgeslagen? Ja, dat zie ik ook wel. Je hoeft niet de hele tijd de tv aan me uit te leggen. Nou, dan niet. Ook gezellig. Sst. Dus jij hebt je broer doodgeslagen? Ja. En het spijt me verschrikkelijk. Ah joh, laat zitten. Hè. Kan gebeuren. Nee, het spijt me echt heel erg. Sorry. Oh, wat mooi. Oh, ik word ook